zijn niet puur emoties. Die zorgen zijn gebaseerd op een realistisch verschuiven. Dit zijn grote tektonische veranderingen. Deze tektonische veranderingen bieden veel kansen voor Europa. Maar laten we niet naïef zijn. Ze bieden ook bedreigingen voor veel Europeanen. Veel mensen, veel van onze burgers maken zich zorgen of ze wel mee kunnen komen in die verandering. En die zorgen zijn niet puur emoties. Die zorgen zijn gebaseerd op een realistische inschatting van de wereld. Als wij er niet in slagen, op alle niveaus van bestuur, of het nu nationaal, federaal, Europees, lokaal is. Ik schors even de vergadering.